De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Lof zij u, Christus. In die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen: denk daarom, beoefen uw gerechtigheid niet voor het oog van de mensen, om de aandacht te trekken. Anders heb je geen recht op loon bij uw Vader die in de hemel is. Wanneer gij dus een aalmoes geeft, bezuin het dan niet voor u uit, zoals de huichelaars doen in de synagogen en op straat, opdat zij door de mensen geprezen worden. Voorwaar ik zeg u, zij hebben hun loon al ontvangen. Als gij een aalmoes geeft, laat uw linkerhand dan niet weten wat uw rechter doet, opdat uw aalmoes in het verborgene blijven. En uw Vader, die in het verborgene ziet, zal het u vergelden. Wanneer gij bidt, gedraagt u dan niet als de schijnheiligen, die graag in de synagogen en op de hoeken van de straten staan te bidden om op te vallen bij de mensen. Voorwaar ik zeg u, zij hebben hun loon al ontvangen. Maar als gij bidt, ga dan in uw binnenkamer, sluit de deur achter u en bid tot uw Vader die in het verborgene is. En uw Vader die in het verborgene ziet, zal het u vergelden. Wanneer gij vast, zet dan geen somber gezicht zoals de schijnheiligen. Zij verstrakken hun gezicht om de mensen te tonen dat zij aan het vasten zijn. Voorwaar ik zeg u, zij hebben hun loon al ontvangen. Maar als gij vast, zalf dan uw hoofd en was uw gezicht, om niet aan de mensen te laten zien dat gij vast, maar vast voor uw Vader die in het verborgene is. En uw Vader die in het verborgene ziet, zal het u vergelden. Zo spreekt de Heer, wij danken God. Goede vrienden, weer zo'n prachtig evangelie. Eigenlijk staat hier: trek je van de mensen om je heen niks aan. Probeer het leven wat je hebt gewoon te laten afspelen voor het oog van God. Ook u, fijn dat u weer kijkt naar ons, naar deze uitzending. Want meestal zit u thuis, nu in die coronatijd, vaak ook nog alleen en eenzaam. Maar vergeet niet dat God altijd er is bij ons. Dat is dit evangelie. We hoeven het niet rond te bezuinen. Het is zo'n beetje bemoeien naar andere mensen toe met je eigen zaken. Bemoei je niet met mij. Laat mij mijn leven leiden zoals ik dat ingegeven krijg. En dat, goede vrienden, dat horen we tot 3 keer toe. Met het geven van aalmoezen, het bidden en ten derde het vasten. Want het is als woensdag de tijd om een askruisje te gaan halen. Dit jaar wel heel bijzonder, omdat wij met normaal een askruisje krijgen op ons voorhoofd. En nu wordt voorgesteld om de as op het hoofd te strooien. Maar, goede vrienden, hoe we het ook ontvangen, het kan ook met een zegen, dat de priester as aan zijn vingers heeft en dat hij fijn een kruisteken maakt over diegene die dan dat askruis mag ontvangen. Want in feite is het een openstellen voor God en ook de bereidheid tot boetvaardigheid. En die boetvaardigheid, goede vrienden, dat is ook iets om over na te denken. Klaarblijkelijk, toen Jezus de woestijn inging, zat daar natuurlijk de heerlijkheid in om eens los van de mensen alleen met God samen te zijn. Maar in dat vasten, daar zit ook altijd een offer in. En goede vrienden, dat offer, dat dragen we eigenlijk ons hele leven als met ons mee. Want allemaal hebben we te lijden aan het leven. Dat is nou eenmaal zo. Als je leeft, dan is dat lijden nooit ver weg. En daarom, goede vrienden, ook in die vaste tijd,
vooral rustig blijven. Wat lezen, misschien in de Bijbel. Er zijn mooie boeken die ons vertellen over onszelf. En daardoor ook hoop geven aan ons. Gewoon rustig bezig zijn met datgene wat in ons hart ons naar God toebrengt. Dat is eigenlijk de kern van vasten. De weg terugvinden naar Hem, om daar ook vreugde aan te beleven. Ik bid voor u en ik wens u een hele fijne vastentijd toe.